Hi, dit heb je gemist. In Everybody Dance Now is de paaldance act adembenemend. Appeltje eitje in spelquiz, weet ik veel. En in de Next Pop Talent is het zelfbeeld van die kandidaten wel erg hoog. Maar we beginnen met Everybody Dance Now. Het is de halve finale. En ik moet eerlijk bekennen, ik heb menig strippertjes gezien. Maar deze, die krijgt een eurotje extra voor, hoor. Ik heb alleen geen euro. Geef anders je rekeningnummer, dan maak ik het gewoon over. Top. Snel verder met, weet ik veel. Een leuke algemene kennisquiz. En die finale wordt gespeeld door Jurgen Rijman en iemand uit het publiek die de hoogste score had. En samen moeten ze in zo min mogelijk tijd zoveel mogelijk goede antwoorden geven. Jurgen, jij mag beginnen. De tijger. Nee. Oh shit, nee. Venus. Nee, Jupiter. Ja, even de twee. Ronald Giphart. Nee. Shit. Deze is niet erg, hij is slimmer. Oh, kan gebeuren, Jurgen. We hebben een backup plan. Geen probleem. De tijd loopt nu. Aan welk televisieprogramma deed rapper Kleine Vieserik in 2012 mee? Maestro. Is goed. Alles is liefde. Correct. Een tijger. Is goed. Duitsland. Is goed. Een beta. Is correct. Benedikte Fiekst. Goed. Ronald Giphart. Correct. De Libelle. Nee, in de Flair. Het Monopoly. Nee, Stratego is het tweede kruis. Koen Swijnenberg. Nee! Slim wordt David om even drie foute antwoorden te geven, dat je drie kruisen hebt. Dan komt het niet zo lullig over Jurgen, hè? Heel slim. En nu verder met mensen die iets minder slim zijn in de Next Pop Talent. Ik ben Jolanda, ik ben 44 jaar. Ik word een Next Pop Talent omdat ik leuk zing, leuk uitzie. De uitstraling weer. Ik heb een tatoeage van een kat. Dit is mijn kat. Ja. Silly, aangenaam. Ik hoop dat ik met mijn uiterlijk het verschil kan gaan maken en dat ze denken, daar, dat is een poptalent. Niet alleen de stem, maar ook de looks en de persoonlijkheid wat je zoekt op een podium. Mensen vergelijken mij vaak met Prince of Michael Jackson. Ik heb een speciale zonnebril op, want dat hoort bij mijn optreden. Nou, aan het zelfvertrouwen en de uitstraling zal het zeker niet liggen. Ik zeg, take it away. Even naar de wc. Oeh. First I was afraid, I was petrified. Keep thinking I could never live without you by my side. Komt er goed uit? Ja. I spent so many nights thinking how you did me wrong. And I grew strong. And I learned how to get along. And so you're back. I will survive. Oh. Zo, dat was echt supergoed. Nu hoef je alleen maar zo eens die uitstal te doen. Dit gaat voorbij. Oeh, het is maar goed dat we de hendel al hadden overgehaald. Ik denk dat je toch gewoon beter bij Ik hou van Holland kan blijven, Mr. Chong. Komt goed. En dan nu, goede tijden, slechte tijden. Dit was het weer. Hallo.